Je kunt in de deelnemersstoel, hè? Kijk, gaan we terug in de tijd, hè? Ja. En dan met moderne techniek. Ja. Kijk, Dat is nog eens vrij. mag ik een aardappel bij pakken als je wil? Je kunt, ja, Een dat. aardappel bijpakken. Aardappelevers. We gaan dadelijk kijken of die aardappels beter gebakken zijn erachter. Ik hoop het wel. Ze zullen volgens mij niet zo oud zijn. Dat is wel vrij, ja.